voor een beetje zelfreflectie. Wat is er aan de hand? Trubbels? O jee, pardoes. Ik heb iets slims bedacht. We bundelen onze kracht. Druk zoveel als je kan op het knopje hiervoor. Doe goed je best en de toer gaat weer door. Wagen niet dood. Heel goed. Blijven drukken. Illumina Fantasia. Listen to me. Adiós. Adiós. Tot snel. Dag. Tot ziens.